Goeiemiddag. Mag ik het mondkapje weer opzetten? Mooi. Als les van corona-achtige klachten? Nee, ik denk niet. Kom erin. Er is een grutte kwad, benammen aan medisch pedicuren. Een soort binnen er in coronatijd mee ophouden. En na je onwaaks bloot uit. Marianne Meidam van Eenjem is medisch pedicure en komt de laatste tijd om in het werk. Het is op het heden dus heel erg druk. Er zijn heel soort pedicures stoppen. Sommige door medische redenen, maar dat ze ziek zijn, maar er zijn ook een heel soort pedicures die we vergriezen, dus die op leeftijd zijn en die stopt binnen. Maar ook door de corona ben een aantal mensen weer omgaan in hun oude beroep. Dus er zijn een heel soort stoppen, dat is helaas. En daardoor komt er nog meer druk op de pedicures die oorbleun zijn. Marianne maakt het geregeld weken van 50 tot 60 uren. Zo nou en dan wordt ze zelfs nachts bellen terug patiënten. Ze had het zo druk omdat er te min nieuwe pedicuren bij komen. De opleiding duurt ongeveer een jaar, theorie en praktijk. En in Noord-Nederland zijn er ongeveer 20 bijkamen dit jaar. Maar er zijn wel de 3 noordelijke provincies. Er zijn toch iets meer inwoners dan pedicures, dus gelukkig natuurlijk. Maar het gaat traag, de aanwas. Een van haar patiënten is Gesina Broekema. Zij komt 1 keer in de maand naar de praktijk en had ik echt verlet van een medisch pedicure. Het helpt me echt, ja. Ik heb weinig gevoel in de voeten door de medische aandoening. En dus ik voel heel niet gauw wanneer er wondjes zijn of wanneer er wrijving is geweest of wanneer een wondje ontstaat. Het ontstaat wat sneller omdat ik een medische aandoening heb. En gelukkig heeft Marianne er al een paar keer op tijd, of konden we op tijd aan de bel trekken en zijn we erger dingen voorkomen. Gesina had een vast plak in de praktijk. Maar er binnen een soort meisken die het wel een pedicure ziekje, maar geen plak vinden kunnen. Marianne hoopt dat meer jonge meisken voor het vak kiezen. Al zal dat op korte termijn nog net gauw gebeuren. Pedicure is geen hip beroep. Je zucht niks van de voeten. Je verneemt het alleen nog als het pijnlijk is. Een kapper, dat zucht elke dag natuurlijk als je hier goed zit, maar van de voeten net. Alleen nog in de zomermaand zucht ik dat het drokker wordt, want dan gaan de mensen iets schoon aan. En dan moeten de voeten ook eruit zien. Maar ja, als je elke dag pijn aan de voeten haalt, dan rint dat vervelend. Dus, maar ja, net elkeen wil aan die smarrige voeten. Het is toch nog een beetje een angst voor voeten. Net elkeen doet ze bloot aan. En ja, daarom had het beroep echt geen... mensen kunnen het net zo snel kiezen.